Hey goeie, daar ben ik weer. Nou, de scherjontjes die ben klaar. Daar zitten mooie soltjes onder. Ik ga ze even mooi bijwerken. Ze krijgen even in de zinnenlijn om even te droogjen. Maar het is nou droog en de klant die komt straks ophalen. Ik ben super blij dat het lukt is. Ik ga ze lichtjes keren. Toen ga ik de soltjes op maat maken. De soltjes komen er in één keer op. Ik moet net met bijtjes keren niks. 2 keer in de lijm. Soltjes erop. Even goed ondrukken met de hamer. En goed heb ik ze in de verf zetten en in de zinnen gaan te drogen. Nou, ik hoop dat de klant ook tevreden is. Ik ben het zeker. Ik zie hem later. Ontjen.